Ik zit hier in het Vicky Brown-huis, een inloophuis voor mensen met kanker, mensen die het gehad hebben en iedereen die er iets mee te maken heeft. Ik ga even praten over wat het nou precies allemaal inhoudt en over het jubileum, 20 jaar Vicky Brown-huis en de zoektocht naar een nieuw pand. Jolanda Rubens, coördinator van het Vicky Brown-huis. Wat is nou precies de doelstelling van het Vicky Brown-huis? Ja, het Vicky Brown-huis is een inloophuis voor mensen met kanker. Volwassenen en kinderen die kanker hebben of hebben gehad of ermee geconfronteerd worden. Dus ook voor de naasten van mensen met kanker, de familieleden, vrienden, iedereen die daar wat steun in kan gebruiken. Kanker heb je niet alleen. Dat merken mensen ook die de diagnose kanker krijgen. Het heeft invloed op je hele omgeving. Die willen wij allemaal steunen. En wat steun is eigenlijk de doelstelling. We kunnen mensen niet beter maken. Alleen maar helpen het zo draaglijk mogelijk te maken. Dus het is eigenlijk ook een plaats waar mensen hun verhaal kwijt kunnen en een luisterend oor vinden eigenlijk over de dingen die ze meemaken. Dat is wat ze vooral vinden, ja. De steun, het luisterend oor, dat is het allerbelangrijkste wat we doen. Maar ook een stukje daginvulling. Als ze één keer in de week naar de schildercursus komen, of naar het mandala tekenen, of naar de yoga, of naar het zangkoor. Dat maakt het gewoon gezelliger om een week in te gaan. Hoe is het ooit ontstaan? Want het heet Vicky Brown-huis. Nou weet ik wel wie Vicky Brown was. Maar heel veel mensen, vooral jongeren, weten dat niet. Kun je even vertellen wie Vicky Brown was? Ja, Vicky Brown was een zangeres. En eigenlijk een boegbeeld voor het Vicky Brown-huis. 20 jaar geleden is het huis opgericht, gestart. Door Yvonne Satrube. Dat was eigenlijk de initiatiefneemster. Ze heeft daar een heleboel mensen enthousiast voor kunnen krijgen die haar daarbij geholpen hebben. En wat zij zocht was een boegbeeld. Iemand die dezelfde visie had op omgaan met kanker als zij voor ogen had voor het huis. En zij las een artikel over Vicky Brown die een jaar daarvoor overleden was en het mooie van Vicky Brown was dat ze, toen ze hoorde dat ze kanker had, niet van het podium verdween, maar doorging met zingen. Ze sprak openlijk over haar kanker. En ze wist ook zeker dat, dat ze dat gevecht aan zou gaan. En ik ga ervoor, ik ga door. En vooral het bespreekbaar maken van kanker. Niet wegduiken achter de schermen van ik ben ziek en ik laat me niet meer zien. Maar daar open over in gesprek gaan, dat proberen wij hier ook zo goed mogelijk. Jullie drijven op vrijwilligers. Hoeveel vrijwilligers hebben jullie ongeveer hier? We hebben nu ruim 50 vrijwilligers. En dat zijn heel divers. De gastvrouwen, die zijn heel erg zichtbaar beneden. Daarnaast hebben we ook vrijwilligers op de administratie. Die zorgen dat er een dankbrief gestuurd wordt als iemand een donatie doet. Maar ook bijhoudt van hoeveel mensen zijn er hier, wat zijn de uitgaven en welke projecten wordt geld besteed. Ze hebben ook de fondsenwerving. Nou, administratie is een hele belangrijke. De docenten, ook allemaal vrijwilligers. Die echt één keer in de week of om de week hier de yoga, het zangkoor. Alle activiteiten die we hebben worden door vrijwilligers gedaan. En het bestuur, ook vrijwilligers. Mensen met een zware baan die toch één keer in de maand hier vergaderen en in hun vrije tijd veel tijd stoppen in het aansturen van het Vicky Brown-huis. Want het is niet alleen voor volwassenen, maar ook voor kinderen. Hebben jullie nou eens een speciale activiteit of programma's voor kinderen? We hebben voor de kinderen op dit moment kunstzinnige hulpverlening. We hadden één keer in het kwartaal hadden we een kinderatelier, wat we heel graag weer willen starten. En we willen ook voor tieners iets gaan doen en jongvolwassenen. Omdat dat een hele moeilijke groep is om te bereiken. Maar we merken wel dat ze of
ja, op jonge leeftijd of op latere leeftijd vast kunnen lopen. Nou, voordat ze vastlopen is het gewoon heel erg fijn dat ze hulp zoeken, in gesprek gaan. En ja, de kanker die, waar zij mee direct of indirect mee geconfronteerd worden, dat ze dat een plaatje kunnen geven. Is het zo dat jullie zijn op zoek nou naar een nieuw pand? Hebben jullie al iets op het oog? En wat is de bedoeling, hè, dat het over jaren is? Of misschien korter of langer? Als het aan mij ligt, dan hebben we volgende week een pad. Maar zo werkt dat niet. Dat wordt heel zorgvuldig wordt er gekeken van wat zijn de mogelijkheden. Wat is een programma van eisen? Daar zijn we nu mee bezig. Wat is het programma van eisen? En ik ben bang dat ik er rekening mee moet houden dat we over 2 jaar, 3 jaar misschien pas in een nieuw pand zitten. Maar de wens is er aan alle kanten. Van het bestuur, de vrijwilligers, de gasten ook. We hebben absoluut draagvlak om er iets mee te gaan doen. En ja, dat heeft tijd nodig. Moet gewoon heel erg zorgvuldig gedaan worden. En dat vinden we dan ook belangrijk. Zondag in het Theater aan de Parade wordt het 20-jarig jubileum gevierd. Hè, laat ik het zo maar zeggen, van het Vicky Brownhuis. Wat gaat er allemaal gebeuren zondag? Nou, zondag hebben we in ieder geval alle vrijwilligers, de oud-vrijwilligers en onze donateurs uitgenodigd. Mensen die belangrijk zijn voor het huis en ja, waar we ook mee willen vieren dat we 20 jaar bestaan. Terug willen kijken naar, ja, naar die 20 jaar, maar we gaan niet heel 20 jaar doornemen natuurlijk. En vooruit willen blikken van waar gaan we naartoe. Jolanda, bedankt voor het gesprek en veel succes verder bij het Vicky Brownhuis. Dankjewel, fijn dat jullie kwamen.